Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er aanbevelingen zijn gedaan om mensenhandel tegen te gaan. Een delegatie van Justitie is 3 weken op bezoek geweest in Suriname. Heeft er helemaal gekeken hoe ze daar alles hebben ingericht om mensenhandel en mensensmokkel aan te pakken. En dat heeft ertoe geleid dat er verschillende aanbevelingen zijn gedaan. Zo zou de deskundigheid van professionals kunnen worden versterkt door gespecialiseerde training te geven. Maar ook is het belangrijk om de wet en regelgeving te versterken. En moet er meer worden ingezet wat betreft identificatie en behandeling van slachtoffers. Er was een delegatie van vertegenwoordigers van PEF, het Korps Curaçao, het Openbaar Ministerie en de Reclassering naar Sint Maarten gegaan. En die hebben nu aanbevelingen gedaan in een rapport. Eerste fase, Curaçao Zoo geopend. En dat is gebeurd door minister Javier Silvania van Gezondheid, Milieu en Natuur. Hij heeft samen met vertegenwoordigers van de Curaçao de eerste fase geopend van de nieuwe en verbeterde dierentuin. De eerste fase bestaat uit een volledig nieuw deel van de dierentuin waarin een kinderboerderij is te vinden. Er zijn verschillende compartimenten die afgescheiden worden door wandelpaden. Minister Silvania had al een video-impressie op zijn Facebookpagina gezet, die ziet u nu. En in de kinderboerderij is er plaats voor onder meer kippen, eenden, geiten, varkens, schildpadden, ezels, paarden, varkens en andere dieren. Volgens mij noem ik 2 keer varkens, maar die zijn er zeker. En op die manier komt er weer leven in de Curaçao Zoo. En daarna volgen andere aanpassingen, verbeteringen, investeringen om te zorgen dat Curaçao Zoo weer net als vroeger een plaats wordt waar mensen graag en vaak naartoe gaan. Alleen stemgerechtigden mogen hokje betreden. Dat is nog een keer benadrukt door Cheryl Loziabar. Zij is van de electorale raad. Tijdens de parlementsverkiezingen op vrijdag 21 maart gelden er strikte regels. Alleen als je een stemrecht hebt mag je het stemhokje betreden. Mensen mogen dus niet met een baby of een jong kind komen stemmen. Ouderen mogen ook niet met iemand die geen stemrecht heeft het hokje in om hen te begeleiden. Alleen mensen die problemen hebben met zicht, blinde mensen en mensen die hun handen niet kunnen gebruiken, die mogen met begeleiding het stemhokje in. Maar dan zal er wel eerst door de voorzitter worden gevraagd, de voorzitter van het stemlokaal, of die persoon dat ook daadwerkelijk wil. Camera's op Caracas Bay, we hadden het al eerder aangekondigd. De minister van Justitie heeft nieuwe veiligheidscamera's geïnstalleerd. Of hij heeft ze niet geïnstalleerd, maar hij heeft natuurlijk wel stilgestaan bij het feit dat bij Caracas Bay er meerdere veiligheidscamera's zijn geplaatst om de situatie daar veiliger te maken. Dan gaan we naar een verdachte in een grote drugszaak die naar Curaçao is gebracht. Onder grote veiligheidsmaatregelen is gisteren een verdachte uit Nederland gekomen naar Curaçao, omdat het een van de verdachten is in een grote drugssmokkelzaak die vorig jaar al voor de rechter verscheen, maar toen uitgesteld is tot vandaag. Het is een zaak met veel implicaties en er zal meer van worden verwacht. De komende dagen wordt de zaak behandeld en zult u er meer over lezen. Maar de aankomst is in ieder geval met veel veiligheidsmaatregelen gebeurd en goed verlopen. UEC organiseert Green Week. De Universiteit van Curaçao, of zoals het officieel heet, de University of Curaçao Dr. Moses da Costa Gomes, organiseert een Green Week met professor Dr. Jan Robmans in de week van 24 tot 28 maart. Het is een evenement over meerdere dagen waarin studenten, experts en professionals door de universiteit worden samengebracht voor workshops en interactieve sessies over de vraag hoe Curaçao zich duurzaam kan ontwikkelen. En Robmans is hoogleraar transitiemanagement aan de Erasmus Universiteit Rotterdam en is een internationale autoriteit op het gebied van transities en duurzaamheid. Daar zult u ook nog meer over horen. Er was er gisteren een stille tocht voor Sayendli in Nederland. Het gaat om een 11-jarige jongen, Sayendli Pinedo. Die is op 16 februari slachtoffer geworden van een schietpartij in een huis. En ik zeg schietpartij, maar het lijkt er allemaal op dat een groep kinderen met een pistool aan het spelen was. Dat die per ongeluk afgegaan is
en die 11-jarige heeft geraakt. Hij is uiteindelijk 13 maart overleden. En collega Marcozani Willems is naar die stille tocht gegaan, naar de begrafenis gegaan. Hij heeft gezien hoe emotioneel de situatie al daar was. Veel witte ballonnen, maar ook Curaçaose vlaggen. Ook de het kleine grafkistje was bedekt met een Curaçaose graf. Want de ouders en Cheyenne die komen van ons eiland. Het is een vreselijke zaak en de mensen die daar aanwezig waren hebben ook benadrukt dat er meer moet worden gedaan om te voorkomen dat een ander kind slachtoffer wordt van een kogel uit een pistool. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We gaan naar iets heel anders. Ardit Merien Marta is bekend van Fundación Ejende. 10 jaar geleden opgericht omdat er veel onduidelijkheid was en in haar ogen onrechtvaardigheid over de mensen die wonen in overheidshuizen, volkswoningen. Die worden beheerd door de FKP, maar niet het recht hebben om deze te kopen. Nou, daar voert zij al een juridische strijd voor lange tijd. En dat heeft er onlangs toe geleid dat er een stap naar de rechter is gezet voor een bodemprocedure. Die wordt gesteund door veel mensen die lange tijd wonen in dergelijke volkswoningen. En we spraken met haar over de strijd die tot nu toe gevoerd is en over deze bodemprocedure. Ik stond echt perplex toen ik in de rechtbank zat. En op een gegeven moment hoor ik wat de rechten en plichten zijn van de burgers in verband met woningen en terreinen. En toen zei ik, na de uitslag van de rechter, toen ik het vonnis heb gekregen, heb ik samen met mijn advocaat erover gesproken. En toen zijn wij overeengekomen dat wat we gekregen hebben als informatie, dat wij die informatie niet stil houden voor onszelf. En dat we gewoon naar de overige bevolkingsgroepen moeten gaan om hun mede te delen wat hun rechten en plichten zijn. Want heel veel mensen weten dat niet. Heel veel mensen. Ik heb het zelf in de rechtbank vernomen. En daarmee bent u al 10 jaar geleden begonnen. Mensen die al lang bij woningen van FKP bijvoorbeeld wonen, dat die heel veel rechten hebben, dat die dat nu niet te horen krijgen. U heeft verschillende malen naar de politiek aan de bel getrokken, vele malen. Maar tot nu toe is er toch nog noodzakelijk om door te blijven. U bent een bodemprocedure begonnen. Wat doet de overheid? Doet de overheid alsof ze het niet horen of houden ze de oren dicht? Wat gerectificeerd moet worden nu, is dat de woningen geen eigendom zijn van de FKP. Het zijn volkswoningen die eigendom zijn van de overheid. En de rechter heeft bepaald dat de overheid verantwoordelijk is en blijft voor alle woningen die het eigendom zijn van het land Curaçao. En niet FKP? En niet FKP. Dus we hebben gewoon een stramien genomen dat het FKP-woningen zijn. Het zijn geen FKP-woningen. Het zijn volkswoningen. Volkswoningen. En het beheersovereenkomst dat ze overhandigd hebben aan FKP
zelf heeft de rechter ook bepaald dat de documenten daarvan niet toereikend zijn. Maar als u de strijd niet had begonnen, dan waren we er nooit achter gekomen. Nee, dan wisten we niks. En vandaar dat wij nu een bodemprocedure zijn begonnen, rechtstreeks tegen de overheid, Land Curaçao, minister VVRP. En om hoeveel mensen gaat het hierbij? Om hoeveel huizen, om hoeveel mensen gaat het? De informatie die wij hebben gekregen gaan over de huizen die gebouwd zijn vanaf 1949 tot en met 1989. Het zijn in totaal 9270 woningen, waarvan natuurlijk woningen zijn, reeds verkocht zijn. Maar in het geheel hebben die mensen nu geprofiteerd om volledige en goede informatie te krijgen. We zullen ook daar meer over horen. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want familieleden van gedeporteerde Venezolaanse migranten hebben een mars gehouden waarin ze gerechtigheid eisen. Zoals bekend heeft Amerika met hulp van El Salvador Venezolaanse mannen uit Amerika naar El Salvador gebracht. Daar zijn ze opgesloten en worden verdacht van betrokkenheid bij bendegeweld. Maar volgens familieleden in Venezuela zijn het helemaal geen boeven, maar zijn mensen onterecht naar deze speciale gevangenis gestuurd. Het gaat om de Terrorism Confinement Center in El Salvador. En tijdens de manifestatie in Venezuela zei onder meer een moeder dat haar zoon geen strafblad heeft. Hij behoort niet tot de bende van de Tren de Aragua, dat wordt genoemd door president Trump, dat het allemaal bendeleden zijn. Het zijn goede jongens die onterecht naar El Salvador zijn gebracht, aldus deze moeder. En eerder heeft Nicolás Maduro, de president van Venezuela, aangegeven dat hij wil dat de Verenigde Naties de zaak in de gaten houden en kijken of deze mannen ook daadwerkelijk goed worden behandeld in El Salvador. Dit was het belangrijkste nieuws. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.